Dag, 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 dag lieve studenten. Het is al avond, maar het is toch nog even tijd om te werken. Ik heb nog een paar comments die ik moet beantwoorden. Want ik probeer altijd iedereen te beantwoorden, maar dat lukt niet altijd op tijd. Kijk je mee, we geven nog even antwoord. En misschien is dit een goede oefening voor jou om Nederlands te schrijven. Soms krijg ik ook comments van Nederlanders. En niet alle Nederlanders vinden mijn lessen goed. Dat is natuurlijk een moment om goed na te denken over wat ik doe. En ik moet deze mensen laten weten dat ik zal nadenken over wat ze zeggen. Dit is van een Nederlandse jongen, van Bas. Vriend, je leert mensen praten met een accent. Ik heb een accent. Ja, dat klopt wel een beetje, want ik woon in Amsterdam. Maar zo praat ik toch niet op mijn kanaal. Maar goed, we gaan verder lezen wat Bas zegt. Kun je wel eens Nederlands praten? Dit is een beetje een vreemde zin, want kun je wel eens Nederlands praten? Dat betekent kun je soms Nederlands praten. Soms kan ik dat, ja. En op andere momenten kan ik dat niet, want dan spreken de mensen met wie ik spreek geen Nederlands. Dat gebeurt soms. Ik denk dat hij bedoelt, kun je wel Nederlands praten? Of is het nou praten? Oh wacht, kun je wel Nederlands praten? Of is het nou praten? Je slikt alles in, man, dat is geen Nederlands. Ja, inslikken betekent, dat zeggen wij ook over taal, over letters die jij niet uitspreekt. En dat klopt in het Nederlands. Zeggen wij niet, hallo, wij zullen vandaag naar het station lopen met de andere studenten die hier ook studeren. Nee, waarom niet? Dat klinkt heel onnatuurlijk. Dan klink jij een beetje als de koning. En niemand klinkt zo onnatuurlijk als onze koning. Camarón que se duerme, se lo lleva la chingada. Maar wie weet, misschien is Bas wel een koning. Misschien is dit hoe hij praat. Ik zal eerst ophelderen dat ik wel eens Nederlands spreek, ja. Bij de supermarkt, bijvoorbeeld. Of wanneer ik weer eens die droom heb dat ik tulpenbollen verkoop op de Volendamse markt. Dan spreek ik volgens mijn vriendin heel plat Nederlands. Plat praten betekent met een sterk accent. Ja, dat was een flinke rukwind net, hè. En dat zijn de gevolgen, de dokter vanaf, hè. En slik ik ook de E, de A, de U en de I in. Dat is pas lastig te verstaan. Volendams zonder klinkers. De A, de E, de U en de I zijn klinkers. Daar kun je Volendams niet eens mee spellen. Nu is dat op zich geen probleem, omdat de meeste Volendammers helemaal niet kunnen spellen. Hier in de grote stad, hebben wij nu eenmaal geen tijd om de N uit te spreken. Is dat niet hetzelfde voor alle Nederlanders? Dat is Nederlanders zonder N, nun, ennen. Kijk, en zo sluit ik het af met een vraag. Dan geef je de andere persoon ook weer de kans om te reageren. En zo krijg je een dialoog, zo krijg je een gesprek met iemand. En zo kun je ideeën uitwisselen. Zo kun je op nieuwe ideeën komen. Je hele leven of je hele leven. Deze persoon heeft wel veel video's van mij gekeken voor iemand die het niet leuk vindt. Het leven is veel
te kort om alles volledig uit te spreken. Beantwoord. Studenten achterstevoren, sloffen, voeten, moeten, dat klopt hier niet. Dat klopt hier niet. Waar klopt het dan wel? Als het hier niet klopt, dan vraag ik me af waar het wel klopt. Hij zegt niet, het klopt niet. Hij zegt, dat klopt hier niet. En beantwoord. Ik probeer altijd te reageren op alle comments hier, op alle berichten, op Instagram, op Patreon, waar jij ook lid van kunt worden voor €3 om alles over de podcast te kunnen lezen, mee te kunnen lezen met de podcast, via de transcripties, de oefeningen te kunnen doen, de moeilijke woordenlijsten te kunnen krijgen, chatten met mij. Al die dingen kunnen op Patreon voor €3 per maand. Maar soms dan vergeet ik een comment hier en daar. En 11 maanden geleden ben ik een comment vergeten. Of 2 zelfs. Dit waren 2 comments van een Nederlander. Die reageerde op mijn video over de vraag: wat is een Nederlander? En deze video is voor sommige mensen een beetje moeilijk om te kijken. Waarom? Omdat zij graag geloven dat zij wel weten wat een Nederlander is. Dat weet ik niet. En deze jongen had daar moeite mee. We gaan even lezen wat hij schrijft. Ik vraag wat is een Nederlander en ik zeg dat is een moeilijke vraag. Ja, is het een moeilijke vraag? Ben je toevallig weer zo'n wit persoon die heel goed gaat op het neerhalen van zijn eigen volk? Wat is een Nigeriaan? Daar weet je waarschijnlijk wel het antwoord op. Het is heel simpel. Mijn voorouders Hij is de komma vergeten. Of misschien zelfs de nieuwe zin, de punt en de nieuwe zin. Leven hier al honderden, misschien wel duizenden jaren. Mijn voorouders hebben dit land gecreëerd. Niet een import-Turk of een andere afkomst. Nee, een afkomst creëert helemaal niets. Nee, een afkomst. Dat zijn personen die iets creëren. Maar goed, hij gaat verder. Je neemt jezelf toch niet serieus, lijkt me. Zelfs als de Nederlander of inwoner van dat gebied er vroeger uitzagen, heeft dat nog niets te maken met een Afrikaan uit Nigeria. De kans is nog steeds groter dat dat mijn voorouders zijn dan dat het de voorouders zijn van een Afrikaan. Oké, waar zullen we beginnen? Ik begin even met gewoon een hartje te sturen, want iedereen heeft een hartje nodig. En ik denk dat deze persoon zeker een hartje nodig heeft. En ik ben blij dat hij zegt wit persoon, want tegenwoordig is blank persoon een beetje... sommige mensen vinden dat racistisch, omdat blank een beetje superieur klinkt, terwijl wit gewoon een kleur is. Blank klinkt ook als puur. Ik ben blij dat je niet het koloniale woord blank gebruikt, maar in plaats daarvan het veel neutralere wit. Wat een Nigeriaan, wel met een hoofdletter, Nigeriaan is, weet ik eigenlijk ook niet heel goed. Ik vermoed dat het iemand is die in Nigeria woont of daar geboren is en zichzelf een Nigeriaan noemt. Als jij je een Nigeriaan voelt, wil ik jou best Nigeriaan noemen. En ik ga goed op het neerhalen van elk volk. Niet alleen mijn eigen, hoor. Belgen bijvoorbeeld heb ik echt
een bloedhekel aan. Die halen mij het bloed onder de nagels vandaan met hun stoofvlees en patatten. Noem het gewoon een bakkie kapsalon, zoals wij dat hier doen. En dat is een mooi bruggetje naar de importturk. Ik vraag me af wie die geïmporteerd heeft. Zal wel een Nigeriaan zijn, vermoed ik. Al weet ik niet goed wat dat is. Het is heel fijn dat jij je stamboom goed kent, want dan kun je voorkomen dat je met familieleden het bed deelt. Oh, wel even een dubbele punt op geïmporteerd. Dat gaat wel eens mis buiten de grote stad en dan krijg je kinderen die rare comments achterlaten. En beantwoord. Nog een hartje, deze persoon krijgt 2 hartjes van mij. Jezelf schrijf je aan elkaar. Dus ik vermoed dat de Nederlandse taal niet genetisch doorgegeven wordt. Ik vraag me ook af wat jouw fascinatie met Nigeria is. Wil je erover praten? Ik ken een hele aardige Nigeriaan. Die kan je misschien helpen met je spelling. Kijk, en zo kun je jouw medemens nog een beetje helpen op de goede weg. Want soms hebben we allemaal even hulp nodig. Dat geeft niks. En beantwoord. Eindelijk ben ik van deze comments af. Deze zijn gedaan. Nu kan ik weer gewoon de comments van studenten gaan beantwoorden. Zo, goed. We zijn weer bij. Mensen, het was een lange dag. Ik had veel berichten om op te reageren. Maar dan heb je ook wel het gevoel dat je iets gedaan hebt met je dag. Dat je iets bereikt hebt met je dag. Ik hoop dat jullie iets geleerd hebben. En dat jullie het leuk vonden. En dat jullie volgende keer weer gaan kijken. Tot dan.